Het is zondag. Wat is het? Wat is het? Het is zondag. Het is zondag 8 november 2015 en dit is Potvis, episode 2. Yay! Oh, is het weer een Potvis haakje. Yay! Wie heeft hier een ruit in gegooid op ons hoofdkantoor? Waar? Stomme bellen. Ik denk dat dat... Ik was dat niet. Je kunt er wel doorheen vissen, ja. Oké. Okay. Alleen een meertje. Je moet dat meer proberen te raken. Dat gaat hem niet worden. Ja, dag. We lopen even naar het vis. Ja, even naar beneden springen ergens. Naar beneden springen ergens. Zelfverplegende. Kijk uit, je moet één trap meer naar beneden dan je denkt. Ja, hoor. Hoezo dat je denkt? Ik ben al beneden, hoor. Ik ook. Ja, ik ook, man. Dat probleem had ik de eerste keer. Oh, ik heb de voordeur niet. Ik wil nu in het Be My Texture Pack, als jullie dat willen, dat ik dat laat, zeg maar. Laat gewoon lekker achter in de reacties. Als jullie weer terug willen naar Veetval, dan kan je dat ook gewoon zeggen. Ja, Berenpootje heeft een texture pack gemaakt, hè? Vertel! Nou, wat moet ik erover vertellen? Ik heb een hele video op mijn kanaal erover staan. Ja, dat is waar. Maar niet op ons kanaal. Nou ja, dat is waar. Linkje in de omschrijving. Pling! Het is dus voor het overgrote deel bestaat deze texture pack uit Faithful. Dat is gewoon de main texture pack die ik heb gebruikt, omdat ik die er erg mooi uit vind zien. En dan heel nog wat andere dingetjes van andere texture packs. Zoals paper cutouts voor de paintings. En voor de rest weet ik het eigenlijk niet. Iets van bij edit of zoiets van Habas. Dat is een bekende van mij. Die heeft bijvoorbeeld de bogen gemaakt en dat soort dingetjes. Maar ga gewoon op mijn kanaal kijken en dan leg ik nog meer uit. Dus kan je ook nog in de beschrijving zien welke texture packs er allemaal in zitten. En de dobber, dat is in plaats van zo'n rood streepje, heb ik er een blauw streepje van gemaakt. En dat vond ik leuk om te doen. Mm-hmm. Omdat het kan. Gewoon daarom juist. Oh mijn god, meteen al een pufferfish. Oh, ik heb een normale vis. Ik heb nog helemaal geen beet. Nee. Ja, ik heb lure 1. Waar gaan we eigenlijk over praten? Wat was het nou? We hadden iets... Fime-projecten, toch? Oh ja, de Fime-projecten. Ja. Nou, wie wil als eerst beginnen erover? Jij. Nou, oké dan. Ik was al lekker bezig met praten, dus ik ga gewoon verder. De projecten waar ik momenteel mee bezig ben, of in ieder geval de projecten die ik nog wil doen, dat is natuurlijk mijn camping aanleggen. Want ik heb nu alles geterraformd en zo, dus dat moet wel eens een keer lukken. In het postkantoor hebben we sinds, ik weet niet hoe lang, een tweede verdieping dankzij Zagaios. En daar moet ik nog de redstone aanleggen en de chest en zo. Dat komt eigenlijk van Sealice op de eerste verdieping, dus dat maak ik gewoon na op de tweede verdieping. En ik moet nog paarden gaan verzorgen op span, of in ieder geval een klein paardenstalletje / winkeltje of zo. Wat komt er eigenlijk in het postkantoor, als ik even dat terug mag, in die kisten? Nog meer mensen bij de server? Of waarom gaan we uitbreiden? De plat dak BV moest weg. Dat was het. Dus toen zijn we begonnen met het postkantoor aanpakken. Nou ja, Stan. Toen zijn we bezig geweest met het politiebureau. Ja. Dat zag er natuurlijk niet uit. En toen ben ik ook nog bezig geweest met mijn restaurantje. Om die aan te passen, zodat die ook geen plat dak meer heeft. Nou ja, alle drie hebben geen platte daken meer. Nice. Dus het enige platte dak dat ik nog heb, dat is mijn camper. Maar ja, dat is altijd zo. Ja. Kun je ook wel een dak opbouwen, maar... Ja, ik vind een plat dak daarop wel goed genoeg. Gewoon een heel groot dak op je camper en dan... Ja, precies. Komt hij niet onder de bruggen door als je hem doet. Ja, ik denk niet dat mijn camper ergens naartoe gaat nog. Maar misschien ooit een andere keer nog. Als er ooit wielen in Minecraft komen. Precies. Dat zou, dan zou ik ze meteen ondergooien en wegrijden. Zou ik gewoon overal naartoe rijden, weet ik veel waar. Kom ik bij jullie eens een keer op bezoek. Met de camper. Heb je wel verstand. Gewoon midden voor je deur parkeren. Maar dat is, dus als er meerdere mensen komen, dan hebben ze tenminste een brievenbus. Ja. Dat is op zich wel handig als je een postkantoor hebt. Mm-hmm. En ik moet nog steeds iets van 4 dingen moet ik er nog steeds uithalen en op de collectible wall neerleggen. Of hangen eigenlijk.
Dus ja, nu mag één van jullie, want dit zijn zo'n beetje... Ik heb 3 projecten zo'n beetje om te doen, dus... Okay. 3 tegelijk, dat is best veel. Nou, het zijn 2 kleine en een wat... Nou ja, eigenlijk een best wel een hele grote. Het zijn niet 3 grote tegelijk, dat is mooi. Nee. Nee, dat scheelt weer. Hey, Tijn, wat ben jij aan het doen? Wat ben ik aan het doen? Ik ben nu aan het vissen. Nee, dat snap ik maar voor projecten, grapjes. De humor is weer zo slecht. Joh. Ja, die is echt nu heel al. Slecht. Nu al, echt waar. Ik kan wel merken dat we het niet geoefend hebben, deze aflevering. Vorige keer er ook niet. Alleen toen hadden we wel allemaal voorbereidingsplaatjes en dat soort dingen. Ja, alle onderwerpen. Ja, maar dat is ook niet helemaal de bedoeling. Het moet wel een beetje spontaan zijn. Ja, oké, dat wel, ja. Wat ik aan het doen ben is, ik ben nu aan het vissen, dat sowieso. Maar ik ben ook, ik ben bezig met de food towers. Oftewel, 4 cabines of zo moet het worden met automatische food farms. Met villagers. Alleen ben ik aan het wachten op 1.9, voordat de server geüpdate is daarnaartoe. Zodat ik weet dat het wel kan. Want in 1.9 is er een bug met villagers. Dus hoe zeg je dat? Dat die villagers kunnen niet... Ja, die weten niet dat ze dingen kunnen planten en oppakken van farmland. Dus niet meer. Dus ik hoop wel dat die bug gefixt wordt. Want anders dan kan ik die towers beter niet maken op dit moment, zeg maar. Oh, en Robin, je pakte mijn vis op. Pakte ik jouw vis op? Oh, mij wel, ja. Was het die? Stond net voor me. Dank je. En ik wil eigenlijk wel in de toekomende tijd, zeg maar binnen nu en 2 weken, wil ik sowieso wel alle liften die van glas zijn, die nog niet zijn aangepast naar 1.9, aanpassen naar 1.9. Oké. Want de glazen pailiften, die kunnen niet meer, die werkt niet meer. Doe je het met een, hoe heet het, droppenlift of zo? Nee, de pailift werkt nog wel, alleen er moet een bepaalde modificatie in gemaakt worden. Oh, oké. Mhm. Ik ben ook nog van plan om iets onder het museum te doen, maar volgens mij zou Zonneschijn daar wat over vertellen, dus... Ja, dat klopt. Dat had ik ontworpen in mijn laatste video. Ik weet nog steeds niet hoe ik het moet noemen. Nee, ik ook niet. Ik heb er heel lang over na zitten. Robin, we hadden toch een woord daarvoor bedacht. Ik weet alleen niet meer wat het precies was, maar... Oh, dat had jij bedacht. Dat had je op het bord geschreven. Ik ga wel even kijken. Oh, okay. Had ik dat op het bord gezet? Oh. Dat had je op het bord gezet. Oké. Toch? Dat zou waarschijnlijk wel kunnen, ja. Ja, volgens mij wel. Ik ga wel even kijken. Ik had het tenminste niet op mijn computer neergezet. Een klausarium. Oh ja, klausarium. Oftewel blokkenverzamelplaats. Dus dat is het in het Latijns. Nou, klinkt het helemaal mooi. Oké dan, het klinkt heel duur. Het is een heel groot gat. Nee, trouwens, hè. Kijk naar die creeper aan de overkant. Ja. Ja. Zelfmoordterrorist. Wat dat? Dynamiet om zijn middel. Ik heb een boom met flame 1 gevonden, maar ik heb geen arrows. Maar een creeper had toch altijd al TNT in zichzelf? Ja, en nu heeft hij dynamiet om zijn lijf heen. Kijk, creeper vissen. Ja, ik was ook al. Nee, kijk, dan doe je zo. Ik denk niet dat we zo ver komen. Probeer hem. Ah, dammit. We steken het strand in de fik. En nog eentje. Nee. Wauw, dat is echt. Ja, hij is dood. Die Archer Pro Zero. Serieus, hè? Nou ja, ik weet nog wel dat ik vorige episode eentje iemand gewoneshot had, dus... Zullen we dat maar niet meer doen? Dat doen we niet nog een keer. Nee. Maar goed, daar komt het klasar in. Ja. Even kijken, voor de rest heb ik nog voor de rest projecten. Nou, ik ben bezig op zich met plannen. Ik ben bezig met plannen voor een boomhut. Voor de Wacht rest nog. Even, jongens. Ik moet even iets doen. Heel even. Veel plezier mee. Nou, ik weet niet of ik het... Dammit, ik kan niet eens... ik moet... Oké, zo terug. Yo, tot straks. Nou, oké. Nou, iedereen is goed. Stil. Ja, ik was stil. Ja, ik ben ook bezig met het museum nog, natuurlijk. Die moet van binnen nog worden aangekleed. En als ik met de kelder kan helpen, dan ga ik dat... Oh, pardon, het klausarium kan helpen, dan ga ik dat ook doen. Klausarium. Ja. Vuurtoren moet gerepareerd worden. Dat had ik in een filmpje gezien van iemand anders. Dus ja, daar moet ik nog even mee aan de gang. En verder heb ik nog... mijn basis die moet verder nog uitgebreid worden. En project X99 natuurlijk. Maar daar ben ik al een tijdje groot, niet meer mee. Ja, dat is best wel een redelijk groot project. Ik dat weet ook niet of ik hem... Dat is toch Star Trek of... Oh nee, wacht even, Star Wars. Nee, ik ga binnen. Met jou praat ik helemaal niet meer deze aflevering, hoor. Potverdorie, nou gaat het regenen. Ja, dan krijg je mee wel meer vis. Is het zo? Ja. Nou, ja. Oh, oké, dat wist ik niet eens. Uh-huh. Maar daar ben ik mee bezig, dus verder nog even niks. Oké.
Het valt me trouwens nu pas op dat die Junglewood dingen daar gewoon in het water zweven. Een beetje ronddrijven. Ja, slecht hè. Ik kom nu pas tot die conclusie. Het zijn eigenlijk gewoon zo'n soort van dobbers die dan in dat water zitten. Ja, maar toch. Het ziet er niet uit alsof het zo zou blijven drijven. Nee. Het is niet maar Minecraft heeft sowieso geen physics, dus. Nee, dat is waar. En een pufferfish. Hey, oh, ik ook. Een. Ja, nu wachten we even op berenpootje. Toch wel? Ja, oké. Okay. Hey, weer een pufferfish. En een pufferfish. Of is dat? Nee, dat is een clownfish. Ja, dat is een clown. Heb jij een clownfish? Dan oh, heb je gewonnen, toch? Ik heb een settle. Toch? Ja, nee. Dat was vorige week zo. Oh, dat geldt niet meer? Nee, ik loop een week achter. Vorige maand. Ja, kijk, ik heb geen paarden meer met 24 health. Vorige week, vorige maand bedoel ja, je, dat, toch? Ja, dat zei ik ook. Daarna even beter is het zelf. Mezelf al. Maar, niet zo liegen, jongens. Iedereen weet dat we dit achter elkaar opnemen. Oh ja, vandaar dat Sagaios er deze episode ook niet bij is. Hij moest even naar de wc. Oh, ja, die staat op het hoekje te wachten. Die komt straks voor de volgende episode. Kunnen gelijk 12 achter elkaar opnemen, hoeft het voor jou lang niet meer te doen. Nee, dat is dan wel weer zo. Maar ja, dat is niet leuk. Nee. Kan je niet dus nu, het is nu wel echt 8 november. Ja. 8 november is de dag. Dat is toch 11? Wat is het? Ik hoop 11. Nee, het is toch 8 november vandaag? Kom op. Ja, maar ik bedoel, als je... Nou, laat maar. Dat is die dag dat je de irritante kutkinderen aan de deur krijgt. Ja, ik dus niet, want ik moet zelf voetballen die avond. Daar ben ik zo blij mee. Het is 11 november, dat is woensdag, toch? Ja. Yes. Ja, nee, dan ben ik aan het gamen, want dan is seizoen 6 van League of Legends begonnen. Oké. Okay. Dat kan ik niet laten liggen. Ik speel geen League of Legends. Nee, maar ik wel. Wat betekent zo'n begin van seizoen dan? Is dat belangrijk? Het begin van zo'n seizoen, dat betekent dat... Worlds, de... Wat is het? Wereldkampioenschap van League of Legends is afgelopen. En dat gewoon daarna het nieuwe seizoen begint. En meestal is er dan ook een iets grotere update dan normaal. Ah, oké. Okay. Voor de rest wordt er niet echt veel veranderd. Oké. Okay. En dan kan je je ook weer voor... wordt iedereen dan weer gereset, zeg maar, zijn status? Nee. Of? Je blijft gewoon... als het goed is, blijf je gewoon dezelfde rank. En... Hou je gewoon alles? Nou ja, je houdt sowieso alles. Mm-hmm. Maar als het goed is, hou je ook gewoon dezelfde rang die je hebt behaald. Oké, okay, ik dacht dat het was dat je weer opnieuw jezelf je eigen rang moest creëren, zeg maar, of zo. Nee, volgens mij niet. Met een paar potjes of zoiets. Je hoopt van niet. Ik hoop van niet. De season 5, dus afgelopen jaar, dat is het eerste seizoen dat ik echt complete. En dit is ook het eerste seizoen dat ik echt een rank heb. Dus... Oké. Okay. Nice. Ik hoop dat het niet zo is, dat het helemaal overnieuw begin is, maar... Ik denk het niet. Nee, niet. Ik weet dat je iedere champion en alle skins voor die champions hou je gewoon, maar... Ja, dat sowieso wel, maar volgens mij was het zo dat je opnieuw, zeg maar, een paar potjes moest spelen. Ik dacht iets van 5 of zo. En dan word je weer opnieuw ingedeeld in die rang. En daar kan je weer verder komen, maar volgens mij, ja, heb ik van iemand gehoord een keer dus. Ja, we zijn wel echt die League of Legends pro's, hè? Ja. Ik ben de enige die het speelt hier nog. Ik heb er 2 potjes gespeeld. Ja, ik ondertussen niet. Meer dan 300... Nee, niet meer dan 300. Mijn laatste potje was in februari. Volgens drie mij jaar geleden? Nee, vorig jaar. Volgens mij heb ik er nu in totaal ongeveer 200 gewonnen. Wow, dat is best veel. Dus dat zou dan ongeveer 300 tot 400 potjes in totaal gespeeld zijn. Mm-hmm. Mijn... Winprocent is niet echt hoog of zoiets, maar... Nee, niet daar gaat het niet om. Nee, klopt. Het gaat om de lol die je hebt. Precies. Ik wil niet eens weten hoeveel devs ik al op deze server heb. Oh, ik zou het op zich best wel willen weten. Nou, zoek het op, zou ik zeggen. Ja, maar daar heb ik geen zin in. Het staat er toch gewoon, dat staat op de statistieken. En dan ga ik er nog kijken ook. Oké. Statistics. Gamesquid, 320. Oké, nog even 100 keer doen. 420. Waar vind ik dat eigenlijk? Statistics. Ja, dat snap ik. Oh, ik heb 7 devs. Waar staat dat ook alweer? Devs teken? Of... Devs teken? Number of devs. number of devs. 24. Ik heb 34. 58. Traded with villagers, 0. Zo. Talk to villagers, 1. Fishcot, 255.
Deze is nog wel leuk. Treasure Fished, 148. Junk Fished, 218. Fish Cat, 2268. 2268? Wie heeft me er nou weer afgegooid? Maar moment, jij bent er ook afgegooid. Dikke? Mijn pak! Nee! Oh, damn it. Ik ga dood. Het is Stan's schuld. Oh, Stan! Ik zat met die statistieken te kijken, dan ga ik ineens onder water. Blijf eraf jij, mat er niet meer op. Oh. Okay. Op de andere. Waarom zit hier een chest? Ja. Oh cool, boot. Allemaal bootjes. Waar? Okay. Ja, sorry, ik kon het niet laten, jullie waren allemaal zo druk bezig. 2868 vissen gevangen, dat is op zich nog best wel heel erg veel. Ja, gewoon alleen maar in de potvis farm, dus. Ja, natuurlijk. Ik heb natuurlijk die AFK fish farm, maar daar gaat het niet om. Slonus doet me niet heel veel als ik aan het vissen ben, om eerlijk te zijn. Nee, geef niet, maar ik wou wat gooien. Oké. Ik heb volgens mij de afgelopen 4 maanden heb ik die AFK fish farm 1 keer gebruikt. Oh, oké. Okay. Dus op dat zich... Op zich is het niet veel. Maar ja, toen had ik ook geen hengels meer, dus toen heb ik ook iets van 18 hengels nog gemaakt. Als je string nodig hebt, dan vraag je het maar, want ik heb een paar... Ja, een paar string. Mm-hmm. Oké. Okay. Ik heb ook een spider farm, dus dat is op zich wel... Oh, oké. Okay. Ja, ik ook. Cave spider farm, irritante beesten. Ik heb een potato beker. Potato wat? Potato beker. Beker van potatoes? Je zou ook potatoes moeten bekijken, die zijn echt... Durpers van. Ja. Hey, een beker van potatoes? Nee, potato beker. Aardappelbakker. Whatever. Een oven. Oh, tuurlijk, dat ding, ja. Ja. Dat ding die geen normale aardappels produceert. Ja. Ja, weet je, ik heb nog meer dan een halve double chest vol met steak. Dus ik heb echt voor, ik weet niet hoe lang, geen extra food source nodig. Dat is vrij veel. En zowel, dan ga ik gewoon weer mijn koeien breeden en killen. Oh, wat heb ik? Waterbottle. Awkward poontje. Oh. Waterbottle. Ik dacht een awkward potion. Eigenlijk zou zo'n bottle, nee, een brief in een bottle moeten doen in Minecraft of zoiets. Oh, dat is cool. Dat zou wel gaaf zijn. En dat je die dan kan vinden en dat je met die brief dan dingen kan enchanten ook. Of? Ja, met die brief moet je gewoon een glider kunnen vinden. Oh nee, je kan ook gewoon boeken enchanten. Nee, boeken vangen in het water. Mm-hmm. Je moet gewoon een glider kunnen vinden in het water, daar komt dit op neer. Yeah. Ja, oké. Okay. Of een glider kunnen maken, wow, dat zou flash. Want ik hoop dat mijn AFK fish farm nog werkt in 1.9. En dat ik dan gewoon gliders kan vinden in het water, hoppakee. Ik hoop dat de Iron Titan blijft werken. Ik hoop dat de Iron Titan blijft werken. Ik denk het wel gewoon, omdat die, hoe zeg je dat, de villages zijn gewoon nog stabiel, zeg maar. En zolang die daar blijft staan, is het goed. Aha. Mm-hmm. Alleen, ik hoop wel dat het visfarm model gaat blijven werken. Ik denk het wel. Nee, niet visfarm. Wat zit ik nou dus? foodfarm model blijft werken. Dat zou ik wel fijn vinden. Ja, dat zou inderdaad wel fijn zijn. Ik heb hem even getest, een beetje geleden volgens mij was dat. Had ik het getest. En ik had iets van 2 rijen vol met... Met wheat en met potatoes en aardappelen en met carrots en dat soort dingen allemaal. Zo. Mm-hmm. Hey, zou er toch bij zijn deze week? Of? Ja, oh, maar toen zei hij dat hij nogal druk had. Ja. Yeah, dus... Toen niet meer, dus. Oh, oké. Ja, jammer. Ja, volgende keer. Mm-hmm. Hey Robin, jij bent wel een beetje een hackertje. Je vangt vis terwijl je hengel boven het water. Ja, goed hè? Wie het zegt. Nou ja, kijk kijken. Je dobber... Oh, ik heb een Nemo. Mijn is bleven een tijdje geleden ook al onder water zitten. Ja, dat zijn een beetje buggy. Iemand nog iets van waar hij over wil praten? Films, muziek, series, iets? Ja, ik zit nog te denken, maar... Ik heb... Wat is het? Vorige week? Ja, nee vorige week heb ik 10 uur lang gegamed, maar daar gaat het even niet over. Oh ja, dat zei je tegen mij, ja. 7 uur, 's nachts, zaterdag tot 5 uur... 5 uur in de ochtend. Ja. Ja. Eigenlijk wel, zondag. Zijn je nou echt 7 uur s'nachts? Ja, 7 uur, ja, 7 uur s'avonds tot 5 uur s'nachts. Want van 6 tot 12... Mee. De ene dag is het s'avonds en van 12 tot 6 is het dan s'nachts. En dan physics. Mm-hmm. En zo te horen is mijn broertje een beetje boos.
Jij gooit de deur twee keer dicht. En dan gewoon hard. Dus ja, dat twee keer dicht? Ja, twee keer dicht. Yo, dat lukt mij nooit. Ik heb een hengel gevangen. Wat voor? Een breaking 3. Oh. Nou, jammer. Ah, ik ben tegenwoordig echt helemaal verslaafd aan het spel. Ik weet niet of jullie het kennen. Het heet Trove. Kennen jullie dat? Ja, nee. Ik heb het gespeeld. Maar... ik vind het echt geweldig. Waar gaat het over? Ik vond het leuk. Het is zeg maar, qua stijl is het een beetje Minecraft. Qua alles is in blokjes en zo. Maar het is veel meer avontuurlijk. Je moet dungeon exploren, spullen vinden. Je hebt verschillende classes, verschillende wapens, dat soort dingen. Oh, oké. Okay. Dat is eigenlijk het enige wat je... Ja, maar in Trove is eigenlijk het enige wat je doet, dungeons exploren. Okay. Nou ja, er zit ook een heel farm systeem in. Je kan je eigen cornerstone bouwen, je wapens upgraden. Je eigen cornerstone? Een handelssysteem in. Cornerstone, dat is een huisje en dan heb je bepaalde plekken waar je dat huisje dan met één klik op E, volgens mij, kan je die dan opbouwen. Ja, het is een gebied van 16 bij 16, dacht ik. Oh, oké. Okay. En dan heb je gewoon meteen al je spullen daar. En dat is op zich wel handig. Ja. Oké. Okay. Het is best leuk. Mm-hmm. Je moet er alleen, zeg maar... op het moment dat je het maar een half uur speelt of zo, heb je zoiets van, ik heb het nu al gehad. Maar je moet je echt wat in verdiepen om het goed te kunnen begrijpen. Dus dat is een beetje zoals modded Minecraft, zeg maar. Ja, eigenlijk wel, ja. Alleen is dit natuurlijk dan gewoon een spel apart. Ja, oké. Okay, dat wel, ja. Kunnen we ook wel een keer gaan doen, trouwens. Modded Minecraft. Dat lijkt me wel echt een keer leuk, maar dan moet je wel echt gewoon de goede mods hebben. Mobs en mods. En een zeer sterke server. Ja, dat sowieso. De zijde. Want bijvoorbeeld... Weet je wat we een keer moeten doen? Een UHC. Dat zou echt vet zijn. Yeah. Hardcore. Nou, ik weet niet... Ik vind dat eigenlijk niet echt leuk. Ik wel. Ja, ik vind ultra hardcore niet echt leuk. Maar wel gewoon, je mag wel gewoon alle potions gebruiken, dat soort dingen. Ja, gewoon geen regels, joh. Ja, geen regels. Ja, je wel eerst de zoveel minuten niemand aanvallen, maar... Ja, eerst 20 minuten of zo. Ja, zoiets. En dan elke, hoe dat, zo'n timer erin of zo, en dan elke 20 minuten een episode of zoiets, en dan... Mm-hmm. Oké, ik heb gewoon twee hengels gevangen. Oké. Handige hengel. Positieve uitkomst. Mhm. Maar dan moeten we, als we een UHC gaan doen, dan moeten we echt wel meer mensen gaan uitnodigen, denk ik, echt. Ja, klopt. Oh my god, a lilypad. Iedereen kan een bepaald aantal mensen voor kijkers uitnodigen. gewoon kijkers en vrienden en zo, ja. Kijkers, alleen, ze moeten wel niet. Een beetje een goede mic hebben. In ieder geval dat soort dingen moet je wel kijken. Of ze wel een beetje doorpraten, een goede mic hebben. En doorpraten ook niet per se, maar het is wel... Nou, het is de mic wel, is belangrijker. Kijk, de YouTube en een goede computer. Wat van maken. Ja, maar ik heb ook geen goede computer, hou je mond. Ik wil een computer die normaal gesproken Minecraft redelijk... Ja, kijk, dan kan het. Dan kan het. Even kijken. 22 fps, goed genoeg. 22 fps. Ik heb 60. 30. Ik heb geen idee, maar ik kan het niet zien momenteel. Ja, ik kijk gewoon de fps van mijn DX Story, dus wat dat betreft. Ja, ik druk gewoon even snel op F3. Dat zou ik ook kunnen doen, maar dat hoeft niet. Oh, clownfish. Nog één keer. Ik heb pas 2 pufferfish en 2 clownfish. Mijn dobbel blijft eruit. Oh, ik heb mijn nametag ook. Oké, cool. Wow. Damn, daar gaat ik ben nog steeds mijn nametag van de vorige potvis kwijt. Dat is echt verschrikkelijk. Je kan ook gewoon dungeons gaan exploreren. Waarschijnlijk heb je dan gewoon veel sneller nametags, maar... Of je gebruikt... Nee, we gaan gewoon vissen. Of gewoon een AFK fish farm. Dat kan ook. Dat kan ook, zeker. Dit is trouwens, Berenpootje, wat vond je nou van die serie die ik nog aanbevolen heb vorige week? Ik heb hem meteen in één dag volgens mij afgekeken, dus dat zegt... Ja, de volgende dag zei je gelijk van, ja. Ja. Welke serie was dat? Je weet natuurlijk dat Times een beetje verslaafd is aan cartoons. Mm-hmm. En die serie heet dan Star vs. The Forces of Evil. En ik hou vooral van tv-series waarin veel actie in voorkomt. En hierin was dat genoeg. Oh, oké. Dus ik vond het op zich wel een leuke serie. En aan het eind van de serie in aflevering 13... De afleveringen duren 20 minuten per stuk en dat zijn er eigenlijk 2 in 1. Maar dan was er een karakter spoilen, die heet... hè? Nee, die heet Toffee, maar die deed een beetje Joker-achtig. Dus dat vond ik ook wel gaaf. Okay. Maar ik vond het op zich een erg leuke serie. En dat was serie nummer 12 die ik keek. Oké. Okay. Dus je hebt tot 12 de eerste keek in dit jaar, of? Het laatste half jaar, zo'n beetje. Ik ben in de zomervakantie begonnen met tv-series kijken. Wow. Dus op zich. En dan is dit niks. Dit lijstje, dat hou ik pas bij sinds een maand ongeveer. Dus... Oké. <Okay. laughs> Wat met je vrije tijd. Ja, ik kijk tv-series, maar dan
staan er dus op Flash, Arrow, Marvel's Agent of S.H.I.E.L.D., Wayward Pines, 12 Monkeys, Revolution, Falling Skies, The Last Man on Earth, The Messengers, How I Met Your Mother, Daredevil, Star vs. The Forces of Evil en Gravity Falls. The Last Man on Earth, die is leuk. Daar ben ik nog steeds mee bezig en The Last Man on Earth is echt gewoon geweldig. Die is geweldig. Ja. Echt veel te grappig. Die humor is ook gewoon veel te droog eigenlijk. Staat er nog gewoon één persoon nog op aarde en die moet dan proberen te overleven? Of? Ja, je moet hem gewoon, kijken. Ja, precies. Hier kunnen we niks over zeggen en alles is spoiler. Ja, precies. Oké. Okay. Ja. Gewoon nou, dan... nu heb ik weer wat te doen. Ja, precies. Mr. Robot vind ik een goede serie. Is ook vrij nieuw. Mr. Robot. Ik heb het nog niet van gehoord. Ah, nog een waterbottle. Kom, ik wil even een derde waterbottle. Wat moet je met zoveel waterbottles doen? Nee, dan kan ik weer 3 potions maken. Jee. Of je hakt even wat zand. Maar waarom zou ik... Nee, dat doe ik niet aan. Is het raar als je telefoon gaat en dan als je bezig bent die telefoon opnemen en dan gelijk weer terug in de standaard te douwen? Ja, want je moet gewoon niet opnemen. Ik zou dat wel een hele mooie manier trouwens. Ik zou meteen op het rode knopje drukken. Oh, ja, dat kan fuck ook. Dit, ik ben bezig. Of je zet gewoon, net zoals ik, ik heb gewoon mijn mobiel stilgezet. Ik ook. Of je hebt gewoon geen mobiel. Dat kan natuurlijk dat ook. Dat kan ook. Oh, wat een heerlijke vrijheid heb je dan, als je geen mobiel hebt. Geen? Ja. Geen mobiel, niemand kan je eraan bereiken. Dat had ik eerst ook niet, alleen... Ja, nu wel. Ja, ik heb het nog steeds niet. Ik vind het wel op zich handig dat als bijvoorbeeld mijn band lek is, als ik terug van school kom, dat ik dan iemand kan bellen. Als mijn band lek is, dan plak ik hem even. Ja, dat is ook handig. Weet je, dat gaat niet zomaar halverwege. Waarom vang ik nou weer altijd wel een huis waar ik kan stoppen of zo. Ja. Eén keer had een vriend van mijn klapband, dat was wat minder, maar hij had gelukkig wel een mobiel. Ja, kijk, dat is ook handig. Ja, ik heb nu wel een mobiel, en ik heb geen kaartje erin zitten. Oh, nou. Kijk, dat ook. Allemachtig. Dus ik gebruik het nu een beetje als een tabletje. Paperpress. Hey, ik heb eindelijk ook zo'n vis. Een clownvis. Nou, kijk, dat is mooi. Was dat je eerste vis of een bepaalde vis? Eerste clownvis. Eerste bepaalde vis. Oh ja, trouwens, ik heb nog wel wat nieuws. Seelice is volgens mij ook nog gewoon bezig met iets anders. Alleen, ik weet niet of ik daarover kan praten, dus ik stop er nog wel mee. Dank dat je ons nieuwsgierig maakt. Ja. Sure, je zegt eerst iets waar hij mee bezig is. En van, oh wacht, misschien mag ik het daar niet over hebben. Laat maar. Hij zou pas weer een Vima episode gaan maken als hij daarmee klaar is. Dus dan wordt het wel een grote, denk ik. Oh, nou, dat vond ik lang wachten dan. Ik heb een bol gevangen. Zijn er eigenlijk nog meer community projecten bezig? Ja en nee. Ik weet niet eigenlijk. Ik moet wel weer gaan beginnen aan mijn eigen basis. Nou ja, gaan beginnen. Ik ben er eigenlijk nog nooit aan begonnen, echt. Maar ik heb wel grote plannen daarvoor, zeg maar. Om iets heel groots in de lucht. Of ik wil het ondergronds doen. Ik weet het niet precies, maar... Maar dat zijn er geen community projecten. Hé, ik heb een boog. Dat is geen community ding, nee. Ik moet gewoon mijn camping af gaan maken. Maar eigenlijk gewoon beginnen. Ik moet een beetje resources zien te krijgen. Dat gaat wel lukken als ik zo'n groot gat moet uitmijnen. Ja. Ja, of je gaat gewoon strip minen, net zoals ik. Of je pakt gewoon heel veel TNT. Ja, TNT kan ook wel. Jammer dat ik niet zoveel resources heb om TNT te maken, dus wat dat betreft. Moet je eerst een monster farm hebben? Ja, ik kijk wel even. Mm-hmm. Kijk, ik weet of ik verveel me gewoon een weekje. Kijk, ik weet nog wel de eerste paar maanden van VMA toen ik al op die plek was. Nou ja, na de eerste maand of zo, naar de border. Mm-hmm. En toen was het gewoon meteen, als ik me verveelde, dan zet ik gewoon muziek aan en ging ik stripminen. Punt. Gewoon resources for days. Ja. Ja, ik verveel me niet zo vaak, dat is het probleem. Nee, ik hoef nu eigenlijk bijna nooit meer te stripminen. Het enige waarom ik stripmine is om diamonds. Ja, klopt. Ja. Binnenkort iron hebben we, redstone hebben we, lapis... Oh nee, diamonds en lapis. Ja, dat. Nou, lapis heb ik ook 9 stacks of zo. Lapis is echt, je bent voor iets anders uit mijnen en je krijgt stacks van lapis. Ja, klopt. Yep. Want je doet één hoopje lapis of zo, een hakje, en dan krijg je gewoon een stack of zo. Maar ik hak alles met silktartjes, dat, ja. Waarom dat dan? Ook. Nou, ik bedoel, alle... Het is makkelijker mee te nemen. Makkelijker meenemen. En dan kan je ze ook makkelijker storen in je chest. En dan in diezelfde chest, waar ik de origin heb zitten, heb ik ook een hele goede... hoe zeg je dat? Efficiency of zo. Hoe heet dat ding? Luck of zoiets? Fortune, ja. Heb ik ook een hele goede fortune zitten. En daarmee hak ik dan de ors. Kijk, het kan best wel eens zijn dat je dan bijvoorbeeld heel veel coal, redstone en lapis tegenkomt. En daar krijg je normaal, nou ja, van lapis en redstone krijg je normaal natuurlijk al meer dan 4 van. Mm-hmm. Volgens mij. Mm-hmm. En dan als je dat gaat allemaal gaat minen met bijvoorbeeld een fortune pickaxe, en dan krijg je er 6, 7 of zo.
En dan ga je dat echt niet allemaal kunnen storen in je inventory als je aan het stripminen bent. Yep. Dan heb je natuurlijk ook nog allemaal cobblestone die erbij komt en andere materialen. Dus. En coal is natuurlijk ook een hele grote factor in het volmaken van je inventory tijdens het stripminen. Je kan ook coal maken met een houtmachine. Ja, weet ik. Met, ja, dat heb ik ooit op een server gedaan toen ik echt ontzettend veel hout had. Toen woonde ik ook in de jungle. Toen had ik een enorm stuk open gehakt. Toen had ik zoveel hout, ik denk van nou, ik maak er gewoon mijn kool van. En de laatste tijd kom ik eigenlijk een beetje hout tekort. Dus dat komt ook wel. Ja, ik ook. Ik zou wel een tree farm op de server willen zien eigenlijk. Daar was ik net over aan het nadenken, dus misschien komt hij eraan. Hé, hey, Robin. Robin, kijk eens naar mij. Nu, kijk. Ja, als je daar naartoe gaat... Ja? Kom een tree farm tegen. Nee, dat is een veldje waar bomen staan. Nee, ik bedoel echt zo'n automatisch ding. Oh, automatisch. Ja, zeg dat dan. Nee, je moet er vol automatisch maken met de widder. Alleen je moet geen fouten maken. Je moet dan in een end komen, maar ja. Nee, het kan ook hier... volgens mij kan het nog steeds hier gewoon in de overworld op de top. Ja, je kan altijd een widder farm maken, waar dan ook. Maar ik bedoel... er zijn ook stabiele, echt stabiele dingen die je niet helemaal op de top van de wereld hoeft te maken. Oh, of dat soort dingen. Daar heeft Panda laatst een video over gemaakt. Alleen, dat is nogal moeilijk om te doen. Ja, dat is het eigenlijk. Dus je kan het dus het beste in de end maken, want daar heb je het minste problemen met bouwen van projecten ofzo. Dus. Stan en ik die hebben nog steeds het idee om te gaan twee widders te gaan bevechten. Maar dat willen we pas gaan doen als de update uit is van 1.9. Hm. Dus, dan gaan we de Enderdrengen zeker ook verslaan als 1.9 uit is. Yep. Dat is ook nog een idee. Moeten we wel eerst zorgen dat minstens één iemand een glider heeft. Dan ga je gewoon van top tot top proberen te gliden. Hoe wil je dat doen als we de Enderdrengen nog niet hebben verslagen? Je moet eerst de Enderdrengen verslaan, wil je een glider... Ja, het kan ook andersom, maar moet je 1000 blokken naar buiten uit... Dat geeft niet. Stekken, maar oké. Ik heb een hele goede fishing rod. Unbreaking 3, Luck of the Sea 3, Lure 3. Zit nog te wachten om een pro-boog te vangen, eerlijk gezegd. Dat is mijn tweede. Oh, ik heb twee bogen met Unbreaking 3, Power 5, Infinity 1, Flame 1. Wow. Jezus, wow. Ik heb er eentje met Flame 1. Hé, hey, zal ik even wat zeggen dat we al 3 kwartier aan het opnemen zijn? Maakt niet uit, maar... Ja, maar het is gewoon leuk. Ja. Maak gewoon een video van 2 uur. We zijn dat lang om te renderen? We zijn gewoon beter bezig dan vorige keer. Want vorige keer ging het allemaal volgens dat schema en het was gewoon... En nou is het tenminste leuk om naar te kijken. Ja, precies. Hadden we dat klaar, dan was het ook gewoon klaar. Mm-hmm. En eigenlijk hadden we dit live moeten doen. Precies, dat doen we gewoon de volgende keer. Ja. Gewoon elke avond een potvis livestreamen. Elke avond, jij bent niet goed. Dat wordt dan iets te veel. Dan zijn we echt gewoon uitgepraat binnen 1 seconde. Van wat heb jij vandaag gedaan? Wat staat op dat boek? Op dat boek Knockback 2 en Aqua Infinity. Dan ga ik waarschijnlijk die Aqua Infinity gebruiken. Ja, dat zou ik ook. Begrijpen. Knockback, dat is echt een van de... Stomste eigenlijk, vind ik. Stomste. Ja, tenzij je een goede boog hebt, heeft het vrij weinig zin. Ik denk dat tegen een creep is het fijn, tegen een skeleton is het verschrikkelijk. Ik denk dat in input 9 belangrijk wordt eigenlijk. Als je niet meer zo snel kan slaan. Ja. Ah ja, dan is er nog niet eens over nagedacht. Ah ja, tuurlijk. Maar weet je, ik heb een muis met een speciaal knopje voor mijn, wat is het? Ringfinger. Wacht even, ik wist niet dat muizen knopjes hadden. Ik dacht dat ze gewoon benen en armen. Dan... Ah, humor. Wat gaan we regeren? Ja, precies. Dat is eentje voor dubbelklik. En dat is zo snel dat het eigenlijk geen extra damage doet, maar het geeft wel extra knockback. Wauw. Dus op zich, het is nutteloos, maar aan de andere kant is het ook erg handig. Een extra knop voor dubbelklik? Ja, ik vond hem ook heel erg lui. Dan kan je met 1 druk op de knop kan je snelkoppelingen openen op je bureau. Ja, kijk, zo, sla ik je extra ver. Kan je dat niet ook nog instellen? Auw! Nee, kijk, dat sla je extra ver zo. Ja, we begrijpen. Ja, even voor te doen, weet je. Ja. Daarvoor moet ik weer in het water belanden natuurlijk. Ja. Weet je waar ik nog altijd op wacht? Het moment dat Minecraft verticale halfslabs introduceert. Oh, dat zou geweldig zijn. Verticale halfslabs. Dus dan kan je je ruimtes net een blokje groter maken? Of? Nou, zeg maar dat ze in plaats van plat liggen verticaal staan. Ja, dat is nooit zo vet. Gewoon blokken kunnen draaien. Dat je 2 verschillende slabs op elkaar kan doen. Twee verschillende soorten. Dat zou wel cool zijn. Dan kan je de onderkant van je huis kan je ander soort iets maken dan de bovenkant. Als je bijvoorbeeld eronder kan kijken of zoiets. Nou ja.
Je bedoelt ja, plafond klopt. En... Oh ja, plafond en verdieping. Ja, dan, ja. Dat zou inderdaad best wel... Maar dat kan sowieso wel. Alleen dan heb je een half-step verdieping, bedoel ik dan. Als je... Ja, klopt. Dat is moeilijk bij bepaalde dingen neerzetten en zo. Ja. Maar het kan op zich wel. Zo, ik heb al 3 saddles nu. Kom op. Tijd voor wat meer paarden. Nog meer? Heb ik weer... Ja, ik heb er nu 20 of zo. Nee, 20 minder. Paarden al? Hm. 19. Ik heb er 0. Ja, goed hè. Ik heb er 19, want 1 is er een keer verdwenen. Ja. Die is gewoon dood gegaan aan ik weet niet wat. En toen kon ik zijn saddle en horse armor terugkrijgen. Want ik heb maar 1 horse armor. Golden horse armor. Die staat nu op meneer paardenpootje. Meneer paardenpootje? Meneer paardenpootje. Passend. Kijk, als we toch bezig zijn met pootjes, dan meneer paardenpootje. Hoe meer pootjes, hoe beter. Precies. En nee, dat is eigenlijk al meneer paardenpootje 2, want de eerste was dus degene die dood was gegaan. Oh. Nu heb ik dus ook geen paarden. Dat is ook nog... Oh ja, wacht. Dan zeg je dus van, hey, ik geef jou een naam, want ik wil jou zo'n naam geven. Ga je dood? Oh ja, wat boeit jou eigenlijk? Geef jouw naam wel aan een andere. Ja. Oké. Okay. Hmm. Waar is iedereen trouwens gewoon een beetje met zichzelf mee bezig, zeg maar? Pardon? In real life. School? Oh nee, nu niet meer. Oh nee, wacht even. AFK. Waar is iedereen AFK mee bezig? Dat is een ander woord voor in real life, alleen dan. Ja, of gewoon IRL. Ja. Werken. Werken. Met name, werken. Enige wat ik voor werk heb, is nog een krantenwijk. Ik ben heel druk bezig met geen huiswerk maken. Oh ja, dat heb ik ook. Ja, ik ook, tuurlijk. Nee, maar het is ook gewoon de afgelopen 3 jaar, ik zit nu in 4 HAVO, de afgelopen 3 jaar heb ik het enige waarvoor ik huiswerk maakte, nou ja, of in ieder geval huiswerk leerde, dat was voor Frans en Duits. Ik heb geen van beide meer. Oh, dat is wel lekker. Dus het enige wat ik nu qua... Ik heb nog wel Duits. Het enige wat ik nu qua huiswerk leer... Dat is voor een toetsweek, zoals afgelopen week, maar dat is ook niet echt geweldig veel of zo. Mm-hmm. Of als ik een ander iets speciaals heb, wat ik moeilijk vind. Ik leer nog wel voor biologie. Dat heb ik ook niet meer. Wij moeten met biologie echt... Oh, het is zeer veel leren. De hele stikstof kringlopen, dat is het onzin. Oh, leuk. Ja. Waar heb je dat eigenlijk voor nodig? Kennen jullie die, dat liedje en dan You Don't Need School of zoiets, heet dat? Don't Stay in School. Ja, dat. Ja, ken je die? Dat is echt gewoon... Wat hij zegt, dat klopt gewoon. Waar heb je dat voor nodig? Ik bedoel... Dat is het volkslied van de nieuwe generatie gewoon. Ja, ik bedoel, ik zal een link in de beschrijving zetten. We hebben een schoolsysteem dat is 2000 jaar oud. En dat is met leren, toets maken en halen, zeg maar. Hey, maar... Stan, weet je wat ik net heb gevist? Nou? Een boog. Infinity 1, Power 4. Oh, mooi. heb je nooit meer arrows nodig? Ja, heb ik sowieso al niet. Oh. Ik heb er eentje met Flame 1. Dus dit gaat helemaal geweldig. Maar... Mm-hmm. Ja, je hebt betere bogen dan ik heb in ieder geval. Want ik heb een Breaking 3 gevist. Yay. Nee, maar waar ik echt mee bezig ben met school, dat is vooral verslagen schrijven. Ah, oh, zoveel verslagen. Maar ik snap ook niet waarom je dat moet doen. Echt serieus, waar heb je dat voor nodig in je leven? Verslagen schrijven? Kijk, ik heb nu ook een vak dit jaar. Dat heet Cultureel Kutzinnige Volk. CKV, precies. Echt een teringvak. Het is alleen verslagen maken. Precies. Nee hoor. Toen ik het had, dan keken we altijd anime. Oh, wij kijken een hele saaie film. Daar moet je dan een verslag van maken. Nee, we keken... wat was het nou ook weer? Spirited Away hadden we toen gekeken. We moesten een verslag van schrijven. Ik heb 1 periode CKV gehad nu. En ik heb al 4 verslagen ervoor moeten schrijven. Gemiddeld sta ik wel een 7, maar dat geeft niet. Ik had er al 6 moeten schrijven, maar ik heb er nog geen gedaan. Oh, lekker bezig, jongen. Ja. Echt perfect gewoon. Ik weet het. Ik zei toch, druk bezig met geen huiswerk maken. Oh ja, dat is waar. Druk bezig? Hoe kan je druk bezig zijn met geen huiswerk? Geloof me, dat is echt heel, heel zwaar werk. Ja, dat is het echt. Smoesjes verzinnen. Kijken hoe vaak voor welk vakje je schrift vergeet. mailen sturen, ja, het komt eraan. Dat soort dingen. Heel veel smoesjes video's kijken van Bayern Movies. Dat sowieso. Oh ja, die heb ik allemaal gezien. Want dat zijn goede smoesjes. Niet. Ja joh, verander mijn 16 altijd. Ja, die is ook heel inspirerend.
Dat is echt gewoon slecht, joh. Volgens mij is Banjo Movies het eerste kanaal dat ik keek op YouTube. Ja, dus ik ook. Wat betreft best wel nostalgie. Ja, nee, ik niet. Ik ken er nog nooit van gehoord van dit hele kanaal niet. Cultuurbarbaar. Tuurlijk. Dat is een cultuur. Ja, ja. Hebben jullie hier trouwens ook al ergens op de server een Alfred of niet? Wat? Die kennen jullie niet? Nee. Nee? Iemand die een steen Alfred heeft genoemd op de server? Oh, dat nee. Nee, ga weg. Kst. Ik heb mijn beste goed enchanted boek gekregen. Sharpness 3, Unbreaking 3, Feather Falling 4. Ik weet niet of ik het op een zwaard ga gebruiken of boots. Feather Falling. Ja. Hé, maar zijn we niet al lang genoeg aan het praten? Want... Nee, nooit genoeg. Oh. Kijk, met een beetje geluk kunnen we dit gewoon opsplitsen in 2 episodes. Ja, dan. Precies. Ik heb bot gevangen. We hebben Stan niet eens nodig, joh. En Sila is ook niet. Sila is ook niet. Kom, we kunnen het met z'n vieren dit doen. Ja, dit is ook weer heel slecht. We hebben het al gewoon nergens over, dat is nog wat leukste. Dat is echt slap gehouden hoer. Nergens over, overhebbende podcast. Nee, maar net zoals vorige episode ook, hè. Gewoon echt kijken. Het gaat echt helemaal nergens over, we zitten gewoon te vissen. En als je nu nog echt kijkt, gewoon niks anders hebt gedaan de afgelopen 3 kwartier. Nou ja, 52 minuten zo'n beetje zit ik nu al in opnames, maar we begonnen pas op 10 minuten, dus 43 minuten. Ja. Dan hebben we goed beet. Ja. Oké, als je tot hier hebt gekeken, zeg dan taart in de comments. Taart. Ja, maar wat voor taart? Kersentaart. Nee, dus helemaal geen kersentaart, kwarktaart. Appeltaart is lekkerder. Ja, je favoriete taart. Je favoriete taart, dat vind ik een goede appeltaart voor mij. Ik denk aardbeien kwarktaart. Slagroomtaart. Nee, appeltaart is ook lekker. Appeltaart. Ja, een appeltaartje op z'n tijd, niks mis mee. Aardbeien kwark. Nee, ik denk een zalmkiesje als we toch met aan het vissen zijn. Hoe zijn alles gaat terug naar de... En alles valt gewoon terug. Alle humor van Robin, die valt gewoon terug op het vissen. Ja, het is potvis. Ja. Oh, dat is ook nog zo'n goede pun. Potvis. Weet je nog wat het leukste is? Hier staat een taart. Waar? Hier ook. Oh ja, daar. En nog 2 stukjes of zo. Hier. Ja. Daar. Dat gaat ook helemaal goed. Nemo. Jee. Ah, blablabla. Finding Dory. Oké, dan gaan zij weer terug als ik in het raam. Echt hyped gewoon. Nee, de enige film waar ik nu echt hyped voor ben, dat is gewoon Deadpool. Ja, daar ben ik ook wel heel benieuwd naar. Moet je heel eerlijk zeggen. Ik heb best wel gehyped. Ik snap er niks van. Ik heb gewoon afgelopen week heb ik nog 3 keer die trailer bekeken of zo. Ik heb laatst Pixel gekeken en ik vond hem best cool. Oh, Pixels, die heb ik ook al gekeken. Ja, ik ook. Ik dacht eigenlijk dat het gewoon echt een hele slechte film was. Ja, iedereen zei dat. Ik had zoiets van, dit is best leuk. Ja, dit is best wel geinig. Hey, ik heb gisteren nog even kijken, Van Helsing gekeken. Geweldige film. Hmm. Van Helsing, dat is een monsterjager. Ja, gewoon kijken. 2 uur lang duurt de film. Oh, ik heb de Last Witch Hunter gekeken met Vin Diesel gisteren. De kutfilm is dat, zeg. Echt zo slecht. Weet je welke films ook heel slecht zijn? Nou. Sharknado. Oh, we beginnen niet weer over Sharknado. Ik heb ze alle 3 gezien. Ik heb er eentje gezien, alleen de eerste. Dat is toch alleen maar van... Oh, laten we een film maken. Waarover? Over sharks. Want ik heb de eerste 5 minuten van de eerste gezien, sorry. Ja. Oh ja, kijk, dat is al erg genoeg. We gooien er een tornado in en dan laten we allemaal sharks eruit komen. Laat dat een goed plot zijn. Ja, principieel kijk ik dat soort films niet. Want het gaat niet over de waarde, dat gaat gewoon geld verdienen, denk ik. Ja. Vreselijk. Nee. Sharknado. Wat denk je van Hunger Games? In 1 keer 4 films in plaats van 3. Ja, nee, maar Hunger Games, die wil ik ook nog zien. Ja, ik heb gisteren de Maze Runner 2 gekeken. Die vond ik best leuk. Ik keek van Hunger Games eigenlijk de trailers Scores. Niet, omdat ik niet gespoilerd wil worden over het verhaal. Ja, dat sommige trailers zijn echt heel slecht in het verborgen houden van het verhaal. Ja. Sommige trailers zijn beter dan de film. Je hoort dus alle goede momenten van de hele film beginnen en dan kijk je die film en denk, dit heb ik toch allemaal gezien. En dan net 1 moment dat bijvoorbeeld aan het einde of zo, hebben ze dan niet in de trailer gestopt. En dan, dan moet je toch kijken. Wil je toch de volgende zien? Ja. Nee, maar het is het afgelopen. Nou ja, vorig jaar hebben we
Mockingjay Part 1 ook met vrienden gezien. Dus waarschijnlijk ga ik hem weer met vrienden bekijken in de bioscoop. Ik kijk films altijd een keer in mijn eentje. Oh, ik de laatste tijd ook heel veel. Ja, beetje downloaden en dan... Waarschijnlijk ga ik Spectre met... Nee, niet downloaden. Netflix abonnement kopen en ja, dan kijken. Oh, ik ben... Jij hebt humor. Netflix kopen. Netflix. humor. Ik heb gewoon een legaal programma voor 5 of 10 euro per maand, dus dat is mooi. Ja, dat heb ik ook hoor. Dat is Netflix. Nee, op je computer. Is het beter. Oh, zo ja. Maar wat is het? Spectre? Die ga ik waarschijnlijk kijken met mijn vader en mijn broertje. Als ik Spectre wil... Wacht even een vraagje. Als je Spectre wil kijken, moet je dan eerst ook alle andere James Bond films kijken? Of in ieder geval in deze serie van de... Ja, gewoon Skyfall, dan komt het allemaal goed. Oké. Is dat dus is Spectre een vervolg van Skyfall? Ja, weet ik niet. Maar... Nee, totaal niet. Skyfall is ook gewoon Skyfall kijken. En waarschijnlijk Star Wars The Force Awakens ga ik ook kijken met mijn vader en mijn broertje. Ja, en daar zit ik ook op te wachten. Ga ik weer kijken met vrienden waarschijnlijk. Dus... Je hebt gewoon een hele planning, is het allemaal een jaar geleden. Ja. Ik weet nog niet eens wanneer het uitkomt, maar dat maakt niet uit. Jawel. Ik weet van alle films ongeveer wanneer ze uitkomen. 2016. Spectre die is al uit. Ja, Force Awakens komt in december uit. Mockingjay Part 2 komt 20 november uit. En Deadpool die komt februari 2016 uit. Derde waterpool. Ik ben helemaal verbaasd van hoe je dat zo uit je hoofd weet. Ja, als je ook zo goed bent met je huiswerk, dan kom je... Jij bent grappig. Hij leert niet voor school, hij leert gewoon films. Hele scripts van films. Nee, maar kijk, in totaal zijn er tussen nu en eind van dit schooljaar zijn er 5 dingen waar ik echt gewoon zin in heb als je zo'n beetje de feestdagen niet meetelt. Dus zo'n beetje half december. En dat zijn dus gewoon de 4 films die ik net heb opgenoemd. En Dutch YouTube Gathering, want daar ga ik waarschijnlijk ook naartoe. Oké, ik ben ook van plan om te gaan, zeg maar. Ik heb een flauw idee. Ik ben alleen van plan om te gaan als er mensen van Vimar gaan. Want anders... Nou, ik ga. Dus... Oké. Dat we eigenlijk met z'n allen samen gaan, hè? Ja, dat is wel leuk. Heel Vimar gewoon gaan. Hoppakee. Ik weet niet eens waar jullie ongeveer wonen, maar dat maakt niet uit. Nee, maakt niet uit. Het is toch een... Noord-Holland, hoppakee. Noord-Holland, ja. Ja, hoppakee. Ik woon in Gelderland. Dat gaat ook helemaal goed. Ja. Drenthe. We mieten gewoon ergens in het midden van Utrecht en dan lopen we daarheen. Ja, precies. Ja, weet je, het komt helemaal goed hoor. Het is pas in mei, dus genoeg tijd. Dat zijn nog een paar potvis afleveringen voordat we er echt zijn. Oh, en dan daar gewoon echt zo'n micro, hoe zeg je dat? Zo'n goede beetje loopmicrofoon meenemen met een beetje goede camera aan. Dan er neerzetten, met z'n allen op zo'n tafeltje gaan zitten en dan potvis op mij. Dat vind ik een heel goed idee. Dat zou ik echt wel heel grappig vinden. Dat is wel held. Ja. Iedereen kijkt wat lopen hun nou over te praten dan de hele tijd. Potvis, wat is dat nou weer? Maar dan moet je wel... Zelfreclame. En dan moet je wel met je gezicht in beeld. Een visvereniging of zo, die op YouTube een YouTube kanaal hebben. Ik vind het niet heel erg om met mijn gezicht in beeld te staan. Eerlijk gezegd. Wat zei je, niet echt? Ik vind het niet heel erg om met mijn gezicht in beeld te staan. Nee. Silas wel. Ja, alleen Silas dat moet doen. Want Twixie weet wat niet. Hey, name tag, maar ik heb geen plaats meer in mijn inventory. Nou, dan zet hij toch een masker op. Dat kan toch ook grappig zijn? Oh ja, precies. Dat is zo'n Animal Skin aan. Zo'n Steve masker, weet ik veel. Oh, zo'n paardenmasker. Dat is wel grappig, ja. Die paardenmaskers die zijn echt gewoon... Dat is gewoon of hij gaat gewoon achter de camera staan. Ja, dat mag ook. Beetje scare. Is het de afgelopen 3 episodes van Civilization 5, die heb ik ook gewoon met webcam gedaan, dus... Dat komt ook wel helemaal goed. Ik heb een tijdje Minecraft met webcam opgenomen, maar het voegt niet echt iets toe. Nee. Dus ik heb iets van. Nee. Minecraft voegt het niks toe, maar als je bijvoorbeeld een game speelt die echt je gezichtsuitdrukking... Ja, ik wil ook nog wel eens een horror game gaan spelen. Of een UHC, zou ik bijvoorbeeld ook een facecam gebruiken. In Minecraft gaat het me niet lukken, want mijn PC is daar letterlijk gewoon te slecht voor. ik heb gewoon een aparte camera waarmee ik mijn facecam doe. Ja, mijn laptop is mijn camera. Oh, je bedoelt met aparte camera dat je ze allebei aanzet en dan later bij elkaar zinkt in het programma? Ja. Dat is natuurlijk ook nog heel leuk. Proberen goed die de audio. Ja, weet je wat je doet? Je zet je camera aan, je zet je normale opnameprogramma aan, je klapt een keer in je handen en dan kan je het precies terugzien in je editprogramma.
Mm-hmm. Ja, dat is waar. Dan sync je zeg maar de audiolijnen met elkaar op. Mm-hmm. Kijk, sommige mensen hebben zo'n fancy klapbord, maar ik klap gewoon in mijn handen. Ja, dat lukt ook. Dat is een goede tip. Die zal ik volgende week... Sommige mensen hebben een extensie voor Premiere Pro, waar ze met een knopje op de klop de beelden kan oplijnen die twee verschillende audiosporen hebben. Ja, op matig is het ook niet heel moeilijk. Nee. Voor mij wel. Soms zie je echt op tv en dan denk je van, hoe kunnen ze dit hebben opgesynchroniseerd? Ja. Gewoon echt zo slecht gedaan. Japanse karatefilms. Ja, zeker uit de jaren 80 en zo. Oh, vreselijk. Maar wat nu we het toch over geluid zinken hebben en zo. Dat vind ik geweldig aan trailers met actie erin. Als de muziek gewoon zinkt met het gevecht zelf. Mm-hmm. Ja. Dus zoals bijvoorbeeld in de Deadpool trailer. Dan heb je één stuk dat zinkt zo geweldig. Ja, of in timelapses of zo. Ja. Als het eigenlijk met alles gewoon zinkt. Ja, dat is heel leuk. Ja. Dat is het leukste. Dan gaat hij net hoger of zo en dan springt hij over naar een andere tempo of zo, dat muziekje. En dan ineens heb jij net jouw beeld ook laten overspringen of zo. Ja. Zonder dat je het eigenlijk bas op een knipmoment. Ja, ja. Maar bij mij gebeurt dat meestal gewoon zonder dat ik het door heb. Gewoon dan zet ik dat muziekje eronder, dan begin ik te editen en dan kijk ik hem terug en denk ik, hey, is het goed. Ja, ik probeer hem allemaal wel een beetje te timen af en toe, hoor. Zeker als je harde achtergrondmuziek hebt. Oh, ik niet, want ik ben lui. Smaken verschillen. Mijn kijkers mogen lang nog blij zijn dat ik het nog probeer om een cam met mijn audio te synken. Enchanted Book, Luck of the Sea 2, Power 4. Fishing Rod, Unbreaking 3, Lure 2, Luck of the Sea 2. Oh ja, trouwens, wie is er hier aan toe aan een watertempel? Wat? Een mooie plek om... Aan mooie... een watertempel. Ja. Daar ga ik krekels achter zetten, dat weet ik niet. Sowieso. Nee, ik zou het wel leuk vinden om een watertempel te vinden, maar meer dan dat is het ook niet. Nee? Want, ik zou niet de moeite gaan doen om een met water alles eruit te halen en een farm van te maken. Nee, precies. Maar okay. Misschien later. De Dark Prismarine bricks in deze texture pack, die vind ik echt geweldig. Je hebt die toch gewoon anders dark gemaakt, of? Of heb je die gewoon zelf al wat darker gemaakt dan Nee, je hebt gewoon Dark Prismarine bricks. Mm-hmm. En die zijn gewoon echt een andere texture dan de normale Minecraft. Maar ze zien er zoveel beter uit, vind ik. Dus okay. dat is het gewoon. Oké. Okay. Ja, meer dan dat is het niet. Maar ik ga hem straks even creative opzoeken. Niet op deze server, nee. Kan hij niet eens een creative, dus wat dat betreft. Oh ja, tuurlijk. Nee, lekker een singleplayer. Gewoon even laten zien, slash game mode. Wat, wij cheat hier nooit? Nee, daar hebben we een Iron Titan voor. Nee, ja, kijk, de dingen die het meest zijn aangepast in de texture pack, die heb ik ook wel laten zien in die video die ik op mijn kanaal heb staan. Oh ja, trouwens, ik heb een 20 minuten of zo, denk. Nee, het was een uur. Wat? Die uur van jou was toch, die video van jou was toch een uur over dat texture nee, pack? Nee, een half uur of zo. Oh, een half uur. Ja, ik had er eerlijk gezegd geen zin in om helemaal af te kijken. Nee, dat kan ik begrijpen. Ja. Ja, ik heb zo'n link in je beschrijving gezet over een map die helemaal gemaakt is om het texture pack te showen. Ja, maar die heb ik een keer geprobeerd te downloaden, daarvoor al. Mm-hmm. Maar die deed het zo slecht bij mij, dat was gewoon een hel. Er zijn er honderden, dus wat dat betreft. Hij probeert daar heel veel entities te laden, omdat... hoe zeg je dat die hele map is om het showcase van entities en dat soort dingen? Dus, en het enige wat ik heb veranderd, dat is gewoon letterlijk de blokken en entities, dat heb ik gewoon gelaten voor wat het is. Behalve bij de Potion of Leaping, dan heb ik dat dingetje aangepast, dat plaatje. Dat is nu een echt konijntje in plaats van dat derp as fuck kickstart. Oh ja, dat had ik gezien, ja. Dat konijntje vind ik wel een stuk beter. Ik ga van pixel art. Oh, ik heb al 33 vissen. Ik heb 41 normale. Normale? Normale? Heb ik er maar 25. Ja, 41 normale, 5 pufferfishes, 17 salmon en 1 clownfish. Okay. Ik heb 47 raw fish, 9 pufferfish, 17 salmon en 2 clownfish. Damn it. Ik zit nu met Lure 2 en Luck of the Sea 2, dus wat dat betreft. Ik zit nu te vissen met Unbreaking 3, Luck of the Sea 3. En mijn vishengel is bijna kapot. Nee. Nou, het is al mijn derde vishengel voor mij, of niet? Ik heb een vishengel zonder enkele enchantments eraf, dus ja. Ik heb er nu 3 bij me met... Oh nee, 4 heb ik er nu bij me met enchantments erop en eentje zonder. Dus dat komt ook helemaal goed. Oh, klik. Nee. Oh, toch wel.
Even kijken, we hebben het over films gehad, over series gehad, over... Ja, we zouden op zich de episode nu wel kunnen stoppen, want we hebben zo'n beetje... Ja, eigenlijk wel, hè. Dus... We hebben het over VMI gehad. We hebben het overal over gehad zo'n beetje, dus dat komt helemaal goed. Ja. We hebben het ook over vissen gehad. Over UHG hebben we het gehad, als we dat misschien een keer willen gaan doen. Daar moeten we nog echt wel over na gaan denken. Ja, dat wel, ja. Lijkt me wel heel leuk om te doen. Ja, dat moet ook echt iedereen kunnen, vind ik. Ja, tuurlijk. Ja, dat sowieso. We zijn al met weinig, dus... We zijn met z'n... Als iedereen zou kunnen, zijn we met z'n achten. Met de achten, ja. En dan zou iedereen tegelijkertijd moeten opnemen. Dan moeten we ook een heel structuur hebben van... Dat we weten van over 2 weken moeten de afleveringen online komen, bijvoorbeeld. En dan heeft iedereen genoeg tijd om alle afleveringen te editen, bijvoorbeeld. Je zou ook niet heel veel editen, maar goed. Nee, dat is afleveringen knippen, maar... Ja, dat is het eigenlijk. Gewoon precies hetzelfde wat ik doe met mijn video's. Gewoon... Nou, ik zou wel op wat bewerken, eerlijk gezegd. Dat is gewoon intro, knip, outro, knip, outro erachter plakken, het echt outro en dan klaar. Misschien muziekje onder bij Civilization 5, maar... En dan bij Potvis nu ook. Dat ene muziekje, ik weet niet meer of ik hem heb. Dus... JJ. Oh, die werd niet. Nee. Volgens mij heet het muziekje zo. Oh. Dat zou best kunnen. Nee, ik weet niet zeker of ik hem heb, maar nog... Maar dat komt waarschijnlijk wel goed. En wat is het met normale FIME of wat is het? Met Build Battle. Volgens mij heb ik het niet gedaan. De afgelopen 2 episodes. Want ik heb er eigenlijk maar... Ik heb er 3 Build Battles in totaal online staan. Hey, Bulbootje, hoe vaak ben je eigenlijk wel niet met Konijnenpootje aan het praten de laatste tijd? De laatste tijd, oftewel deze week, vrij weinig. Maar... Oh, dus je bent weer een beetje uit elkaar. Het is nooit aangewezen, man. Doe rustig. Ja. Oh nee, jongen. Het is de zoveelste. Nee, ik weet het niet. Ja, maar dat geeft niet. Nee. Dit is gewoon de zoveelste keer dat er een grap over gemaakt wordt. Dat is gewoon niet normaal. Maar bijvoorbeeld de weken daarvoor, volgens mij 4 weken of zo, dan was het gewoon bijna iedere dag minstens 1 uur. En dan... Auw! Godverdorie. En ook die 10 uur die ik heb gedaan, dat was ook met Konijnenpootje. Ja. Wacht even, 10 uur heb je gedaan met... Oh. Ah, ja, want 10 uur Skype, 10 uur gamen, joh. Is het al 11 uur? 11 uur? Wat? Ja, 11 uur. Hebben we die humor bereikt van 11 uur? Ja, weet je wel. Oh, nu begrijp ik hem. Inside joke. puur door jouw times, maar ik vind dat we de episode hier kunnen afsluiten, want mijn inventory zit vol. Ik vind het een heel goed idee. Eerin. Tori. Vonden jullie deze video leuk? Geef een groen duimpje. Wil je meer van Potvis zien? Kijk dan ook op de andere kanalen. En dan check ook even de andere kanalen in de beschrijvingen. En dan zeg ik natuurlijk tot de volgende keer bij een nieuwe video van een van ons. Dus... Laters. Kom hier, klote beer. Die gaat erin. Mijn pak. Jouw erin. Kom hier, klote beer.